Vertegenwoordiger van de Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, gevolgmachtige ministers van Aruba, Curaçao en Sint Maarten, ambassadeurs van Colombia, El Salvador, Roemenië, Verenigde Arabische Emiraten, Azerbeidzjan en Kroatië, vertegenwoordigers van Polen, China, Rusland en het Surinaamse consulaat-generaal, genodigden, dames en heren, Arubianonang, Feliz Mainta, Bombini, goedemiddag en welkom op deze gelegenheid. Het is mij een groot genoegen om jullie allemaal namens de Arubaanse regering en onze minister-president, de heer Eman, te mogen verwelkomen op deze 39e editie van de Aruba-dagviering in Nederland. Op een dag als deze is het gepast om even terug te blikken op het belang en de betekenis van 18 maart als ons nationale feestdag. Voor elk Arubaan is 18 maart een zeer bijzondere dag. Op deze dag vieren we jaarlijks en in samenhorigheid onze nationaliteit. Met als ultieme symbolen ons volkslied en onze vlag. Een van de voornaamste eigenschappen van de Arubaan is een grenzeloze en onvoorwaardelijke liefde voor ons eiland. Nos Barranca Tangstima. Op Aruba, hier in Nederland en overal ter wereld zien we met trots onze vlag in de wind wapperen en zingen we uit volle borst ons volkslied. Ons volkslied en onze vlag zijn echter niet alleen maar symbolen, maar vormen ook de basis van onze cultuur. Ze inspireren ons om ten alle tijden, onder alle omstandigheden en op alle terreinen te excelleren. 18 maart staat bovendien symbolisch voor onze zelfstandigheid en zelfredzaamheid binnen het Koninkrijk. Op deze dag herdenken we de lange strijd van meerdere generaties voor onze fel begeerde staatsapartes. De inspanningen en offers van onze toenmalige politieke leiders en onze voorouders zullen we nooit vergeten. Onze staatsaparte houdt wat dat betreft veel meer in dan louter een staatkundige verhouding binnen het Koninkrijk. Onze staatsaparte is het resultaat van een diep gewortelde en vurige wens van een natie om op eigen kracht haar toekomst te bepalen. Het is dan ook onze taak en plicht om als nieuwe generatie de verworvenheden van onze staatsaparte veilig te stellen en te bevorderen. In dit verband dient eer te worden betoond aan een viertal Arubaanse politieke leiders die een belangrijke rol hebben gespeeld in de strijd die uiteindelijk culmineerde in de realisatie van onze staatsaparte per 1 januari 1986. Te noemen de heer Henny Eman, beter bekend als Henny Biel, Chong A. Eman, die op 18 maart 1948 tijdens de in Den Haag gehouden eerste rondetafelconferentie een motie had ingediend waarin voor het eerst uitdrukkelijk de wens van de Arubaanse bevolking was opgenomen om een afzonderlijke status te verkrijgen binnen het Koninkrijk. De heer Juancho Roskin. En ten laatste de heer Betico Cruz, die in de jaren 70 en begin 80 van de vorige eeuw het streven van de Arubaanse bevolking naar staatsaparte nieuw leven had ingeblazen. Dankzij hun visie, gedrevenheid, wilskracht en inspirerend leiderschap kunnen we vandaag Aruba-dag vieren. En dankzij de staatsaparte is Aruba op dit moment een van de meest welvarende landen op het westelijke halfrond. Vanaf de tweede helft van de jaren 80 van de vorige eeuw vormt het toerisme ons voornaamste economische pijler. In het licht van de wenselijke geachte economische diversificatie zal de Arubaanse regering de komende jaren bijzondere aandacht besteden aan de ontwikkelingen van Aruba als gateway tussen Europa en de groeiende markten in Latijns-Amerika. Hiermee zal de basis worden gelegd voor nieuwe economische activiteiten, waarbij kennis, wetenschap, technologie en het groene imago van Aruba centraal staan. Onze geografische ligging, moderne infrastructuur, politieke stabiliteit, een gunstige investeringsklimaat, het regionale netwerk van Aruba in samenwerking met de ambassades van het Koninkrijk
De talenkennis van de bevolking en de ervaring en gewoonten en gebruiken in de regio maken ons tot een interessante zakenpartner voor Nederlandse, Europese en Latijns-Amerikaanse ondernemers. De regering zal deze nieuwe economische activiteiten in de periode 2013 tot en met 2017 uitbouwen. Hetgeen meer hooggekwalificeerde banen zal opleveren voor Arubanen en uiteraard ook voor Arubanen die in Nederland wonen. Dames en heren, de Aruba-dagviering biedt ons de perfecte gelegenheid om met trots terug te blikken op alles dat wij dankzij de staatsaparte tot nu toe hebben bereikt. En om met vertrouwen en optimisme vooruit te blikken op de toekomst van ons land. Als u mij toestaat, zal ik nu even overschakelen in onze Dushi Papiamento. Naturnos Rubianonan, neslango de visitanos awe, ne Aruba Dag aqui, e di 39 edición, pa bien, arriba, e dia di nos himno y bandera, y la nos como arubiano nan kuta pa fo di Aruba, carga, con orgullo, nos bandera, y con hobby amor, canta nos himno, una que nos porta, pa corda, que nos porta chiquito den Caribe, pero nos está grande den corazón como nación. Pa bien, dank voor je aanwezigheid en laten we vandaag gewoon even de hele dag vieren, zoals we het op Aruba doen. Dank je.